Beweging maakt je video interessant om naar te kijken. Dat lopen heel goed werkt, dat wist je misschien al. Maar deze video gaat daar dieper op in. Want ik geef je vandaag de lifehack om te zorgen dat jouw video's vanaf de allereerste seconde boeien. Ik ben Elisabeth, de videovakvrouw. In een wereld vol onzichtbare ondernemers is je eigen smartphone genoeg om jezelf een podium te geven. Precies voor de mensen die jij graag wilt bereiken. Dus abonneer je op dit YouTube-kanaal. Want ik help jou om je bedrijf zichtbaar te maken voor jouw toekomstige klanten. Van jou moet ik zeker buiten lopend video's opnemen. Dat is wat Sandra tegen me zei. En toen dacht ik, ja, nou voor mij moet je dus helemaal niks. Maar een video buiten, lopend, in de natuur opnemen is wel een geweldige manier om snel te werken en je video extra boeiend te maken. Je hoeft thuis geen plek te ontruimen om je video's op te nemen. Je kunt heel veel verschillende achtergronden kiezen. Van buiten zijn in de natuur kom je vaak vanzelf in een goed humeur. Dat helpt ook. En bewegen is niet alleen goed voor jou, het zorgt voor afwisseling. En afwisseling, dat houdt je kijkers bij de les. Bij jouw les. Ze haken dus niet af. Om dit goed te doen is er net iets meer nodig dan gewoon gaan lopen. De truc die ik je nu ga vertellen leerde ik bij de televisie. En ja, in tv-programma's zie je presentatoren vaak een beetje lopen. Nu weet je waarom. Kijkcijfers. De truc zit in de volgorde waarin je dingen doet. Als de camera aanstaat ga je niet eerst praten en daarna lopen. Nee, dan heb je alsnog een statisch begin. Wat wel werkt is die volgorde omkeren. Dus camera aan, dan een paar passen lopen en pas daarna gaan praten. Op die manier valt je kijker midden in de actie en zal die willen weten waar je naartoe gaat. En daarom blijven veel meer mensen kijken tot het eind van je video. Dat zie je dus gewoon terug in de cijfers. Je kunt zelf makkelijk checken hoe goed dit werkt, ook voor jou. Want je ziet het terug in de cijfers van kijkersbetrokkenheid op YouTube. Als jij de eerst lopen dan praten tactiek toepast, dan zie je dat een veel hoger percentage van de kijkers van het begin na 30 seconden nog steeds kijkt. Probeer het maar en laat me weten of het werkt. En als je je afvraagt hoe je een video moet opnemen als de zon zo fel schijnt, kijk dan even naar deze video.